We hebben hier een vroegere facotist, Theo Adams. En hij is muzikoloog in Amsterdam. Hij heeft lang op het ministerie gewerkt. Hij heeft heel veel contacten ook in de blaasmuziek. En ja, hij suggereerde regelmatig aan ons, we moeten eens een stap over die grens zetten. Uitgelegd wat we willen. We hebben een 4-jaar plan. We willen een aantal componisten uit de wereld die nog nooit te maken hebben gehad met harmonieorkesten. En ook de wereld in Limburg niet kennen. Ze kennen alleen maar de blaasmuziekwereld in de Randstad. Ik kom uit het noorden van het land. We hebben ook harmoniefanfarekorpsen, maar niet zoals jullie in dit prachtige deel van Nederland. Dus het is mee begonnen dat ik op bezoek ben gegaan bij het orkest. En ik heb heel veel geschreven voor alle symfonieorkesten. Dus je denkt eerst, god, hoe moet dat nou zonder die strijkers? Nou, ik heb ze geen seconde gemist. Ik vond het fantastisch. Het is eigenlijk nog veel directer dan een symfonieorkest. En dat past heel erg goed bij mijn muziek. Het is ongelooflijk, vind ik soms, wie die werelden gescheiden zijn. Hè? Er zijn zoveel componisten in Nederland, maar die weten echt niet wat in Limburg gebeurt. Perfect. Ja. Het is helemaal nieuw. En in goede samenwerking met de componist natuurlijk. Zoek je naar kleuren, zoek je naar instrumenten, zoek je naar tempi. En ja, dat komt toch wel van ver. Hier is de laatste 2. Hier is de laatste. Ja. Het stuk gaat over een verhaal dat mijn opa mij vertelde toen ik heel klein was. En die had het over, want hij was heel oud. Die zei, ja, in 1911 kwam de komeet van Halley naar de aarde en iedereen was heel bang. Het was een gigantisch stuk steen wat er ons afstormde. En mensen dachten dat het einde der tijden aanbrak. Dat was gelukkig niet zo. Want we hebben hem in de jaren 80 geloof ik nog een keer gezien. Dat weet ik nog. En dat beeld van zo'n enorm groot ding wat op ons afkomt, dat is eigenlijk het stuk wat ik gemaakt heb. Achter of voor, mag ik nog wat zeggen? Jazeker. Wat is dat? Dat is II, tweede ritueel. Niet te langzaam, het zakt een beetje in. De componist is zelf niet blazig. Merk je dat aan de compositie? Ja, toch wel. Het is heel percussief. Maar er zit ook, ja, dat is ook heel mooi. Hè? Je moet denk ik andere wegen bewandelen dan we al honderden jaren gewoon zijn. En dat is net goed om gewoon nieuwe muziek, want ik vind het echt een fantastisch stuk. Een goede suggestie. Omdat niet alle instrumenten, voor wie die octaven lastig zijn, die octaven spelen. Maar die spelen alleen maar de lage noot dan. Ik vind de tendens de laatste jaren is dat de HAVA, met alle respect voor alle HAVA-componisten, maar dat we ons eigen vlees aan het keuren zijn. Hè? Zeg maar, de slager keurt zijn eigen vlees. En de connectie met de klassieke muziekwereld is hoe verder we gaan, hoe groter de kloof wordt. En door dit soort stukken, ik begrijp ook wel dat niet veel orkesten dit soort stukken zullen spelen, maar je moet toch iets doen. Want de lange noten winnen altijd. Dat is bij Bruckner ook. Altijd hoor je de lange noten. Dus jullie hoeven niet zo hard te spelen. Het ongelooflijk veel ervaring. En ja, daar weet je het oog naar een orkest toe, naar muzikanten toe, op een heel open, laten we zeggen, collegiale manier te communiceren. En dat is voor mensen hier in het orkest natuurlijk heel belangrijk. Hè? Want het zijn het merendeel toch amateurs die ook moeten zoeken van ja, wat is dit nu voor een stuk? Hè? Dat is niet altijd, dat valt niet altijd direct. Hè? Ja, het is super lastig. Het is voor iedereen eigenlijk nieuw. De meeste mensen zijn gewoon bekend bij andere soort muziek. En het is toch wel een switch om zoiets opeens te gaan spelen. Ja, een nieuw stuk voor deze harmonie. En je ziet dat het zo lang lid. Wie lang? Ik heb vanaf 1955. Dat is al een tijdje. En dat is heel lang, ja. De titel van het werk, het is een Engelse titel. It comes from afar. Dat is schijnbaar
Ja, het ding uit het uitgelachen, meneer met Martijn Padding. Het gaat over een oor met hem, vertel je hem een verhaal. En het ging daar over een steen die in het heelal zweefde. En dat het heel groot was en dat er naar de aarde zou komen. En daar heeft er dus eigenlijk dit stuk op gebaseerd. Maar het is eigenlijk een verhaal van zijn oren. Nu hebben we dit stuk gerepeteerd na maanden. En het is fantastisch om te zien dat het gegroeid is. Hè? En dat mensen het mooi vinden. Ze beschouwen het echt als hun muziek. En dat is natuurlijk het grootste compliment. Hè? Ik maak iets, maar het is ook van de muzici zelf. En dat omarmen ze. En dat, ja, beter kan eigenlijk niet dan dat. Dus hier staat een gelukkige schepper. Ik ben een hele gelukkige schepper, ja. Zit je tijdens het spelen dan ook met uw gedachten in het heelal? Nou, ik moet zeggen, als ik die synthesizer hoor en de piano en de klanken, dan ben ik wel inderdaad een beetje in een hogere sfeer, moet ik zeggen. Ik vind het fantastisch gemaakt. Om dat te verklanken, iets vanuit het heelal. Nou, dat vind ik fantastisch dat hij hier van gedaan heeft. Goed geluk dus. Ja, zeker dat, ja. En hoe koffie? En ook koffie, ja.